Van zo jong dat ik mij kan herinneren eigenlijk, was de mijn altijd aanwezig op een of andere manier. Er was ook heel veel kinderen dat ik me herinner. Hun vader werkte in de mijn, in de put zeiden ze bij ons. Italianen, Turken, Polen, iedereen was een geheel. Er werd niet gezegd van die een Italiaan of die Pool of zo. Iedereen was wel voor een stuk gelijk. Want in de mijn zag iedereen zwart, dat werd vroeger gezegd. En daardoor had het geen zin om iemand anders zwart te maken. Mijn vrouw is Italiaanse. Haar vader is als mijnwerker naar hier gekomen. En ik kende hem in het begin eigenlijk als iemand die een restaurant had gehad. Maar later kwam dan dat mijnwerkersverleden naar boven en dan hebben wij daar een heel aantal verhalen over gehoord. Dat zijn heel straffe verhalen eigenlijk. Dat heb ik altijd interessant gevonden in plekken waar mensen van verschillende culturen samenkomen. Dat je dingen opvangt, dat je die proeft, maar dat je die ook met je oren proeft op een of andere manier. Ik ben bijvoorbeeld begonnen met bluesmuziek, maar ik ben redelijk snel geïnteresseerd geworden in zo Arabische invloeden, die je eigenlijk perfect bijna met blues kunt gaan combineren. En dat zijn wel dingen die ik probeer, door naar die dingen te luisteren, ook in je eigen muziek te laten incijpelen. Ik denk dat we voor heel grote uitdagingen staan. Het feit dat er nu momenteel bijzonder veel vluchtelingen naar Europa komen, ja, dat is eigenlijk meer een uitdaging dan een bedreiging. En eigenlijk als je teruggaat naar bijvoorbeeld de eerste generaties van mijnwerkers die hier kwamen, die werden heel in het begin ook bezien als een bedreiging. Ik denk dat als je komt kijken naar Limburg, zie je ook heel hard van hoe geslaagd dat het is. Ik ben al 25 jaar echt stadsmens geworden. Ik hou enorm van een stad, maar ik kom altijd met een heel warm gevoel terug naar hier. In vrije tijd gaan we met het gezin heel vaak de natuur in. Als we genoeg verenigd zijn, kunnen we de volgende uitdaging, die ongetwijfeld het klimaat is, kunnen we ook aan. Maar dat is alleen als we verenigd zijn en dat gaat niet lukken als we verdeeld zijn. Steven de Bruin. Passie voor muziek.